Dag dames en heren, van harte welkom weer bij Hallo Tria TV met het programma wat de gezelligheid terugbrengt. En als we het over gezelligheid hebben, de kermis hoort er zeker bij. Alleen op dit moment helaas even gesneed. Daarom doen we u even terug met in de tijd om nog eens even die gezelligheid van de kermis te beleven. We hebben daar bij een liedje uitgezocht, eigenlijk lag het voor de hand. Nick Gielissen met het kermisliedje. Hij gaat voor in een uitstapje naar de kermis op de Vriethof en omliggende straatjes in Maastricht. Daar gaan we. Hallo Tria. Het is voor iedereen. Komt de kermis bij je op het plein. Je hebt het ganse jaar hij op gewacht. Je ze sprookje hoe duizend en nacht. En mijn spaarputje staat al gereed. Voor de kermis die daar nu al staat. Je hebt een datum gezien, ja echt goed. Op dat postertje daar aan de muur. Kom met mij met naar de kermis. Duizenden lijntjes het schoonste wat is. Kom met mij met naar de kermis. Dat wordt je niet te beslist. De kermis is nu weer in de stad. Ieder jaar hebben we weer vuil gehad. Kom met mij met naar de kermis. Zorg nu tot het niet mis. Bij de rustdag staan ik weer paraat. En daarna in dat groot reuzenraad. En de meuletjes draaien maar rond. Ja, de botsauto's maken het bond. Door de kermis voel ik mich zo riek. Gans het plein, ja dat klinkt vol muziek. En een sokkerspin neem ik mich met. Dat is kermis, zo weet je wel weet. Kom met mich met naar de kermis. Duizenden lijntjes het schoonste wat is. Kom met mij met naar de kermis, dat wordt geneten beslist. De kermis is nu weer in de stad, ieder jaar hebben we weer vuil gehad. Kom met mij met naar de kermis, zorg nu tot het niet mis. Kom met mij met naar de kermis. Duizenden lijntjes het schoonste wat is. Kom met mij met naar de kermis. Dat wordt geneten beslist. De kermis is nu weer in de stad. Ieder jaar hebben we weer vuil gehad. Kom met mij met naar de kermis. Zorg nu tot het niet mis. Zorg nu tot het niet mis. Zorg nu tot het niet mis. Ja, dames en heren, en zo goed als de kermis in Maastricht gezellig is, zo goed is er natuurlijk ook in alle andere dorpen en steden van de ganse wereld gezellig. Ik hoop dat we weer heel even hebben geamuseerd en wat dus betreft heel graag tot een volgende keer. En denk eraan, hè, Hallo Tria TV brengt de gezelligheid terug. Hoi!